Welkom op de officiële opening van de pilootreactor. Om te beginnen wil ik me bij jullie excuseren voor mijn afwezigheid, maar dankzij de technologie ben ik toch nog een beetje aanwezig. Ik zal in het kort toelichten waarom ik alge technologie belangrijk vind in het kader van mijn Vlaams innovatiebeleid. In mijn innovatiebeleid heb ik 6 duidelijke prioriteiten uitgetekend. 1. Transformatie van onze industrie. 2. Eco-innovatie. 3. Duurzame energie. 4. Zorginnovatie. 5. Duurzame mobiliteit en logistiek. En 6. Sociale innovatie. En het zijn uiteraard de eco-innovatie en de groene energie die voor de algetechnologie relevant zijn. Deze Vlaamse regering blijft bijkomende financiële middelen vrijmaken voor wetenschap en innovatie, omdat ze gelooft in een sleutelrol in het aanpakken van de grote maatschappelijke uitdagingen waarmee we geconfronteerd worden. En één van die uitdagingen is de opwarming van de aarde met meer dan 2 graden ten opzichte van het pre-industriële tijdperk. Om die opwarming met ongeziene globale impact tegen te gaan, moet de CO2-uitstoot wereldwijd tegen 2050 met de helft dalen. En in de geïndustrialiseerde wereld gaat het zelfs om 80% tot 95%. Dames en heren, de samenleving staat voor grote uitdagingen. De groeiende bevolking vraagt immers meer hulpbronnen, terwijl het aanbod juist daalt. En dat creëert een groeiende spanning waar de ontwikkeling van een duurzame economie een antwoord op zou moeten bieden. De grootste bedreiging is het samenspel van de opwarming van de aarde, de stijging van de energieprijzen en de economische en de financiële crisis. Het Wereldeconomisch Forum noemde deze combinatie onlangs in Davos nog de perfecte storm. Om deze bedreiging te ontwijken, is het van het grootste belang om de wereld klaar te maken voor een innovatief energiesysteem met zo weinig mogelijk fossiele brandstoffen. In december 2011 heb ik aan de Vlaamse Raad voor Wetenschap en Innovatie de opdracht gegeven om voor eco-innovatie en groene energie strategische innovatieagenda's uit te tekenen. In zo'n strategische innovatieagenda worden de gekende uitdagingen gekoppeld aan concrete doelstellingen en indicatoren. En er wordt daarbij ook rekening gehouden met de wetenschappelijke en de innovatieve sterktes van Vlaanderen die een rol kunnen spelen om die doelstellingen te bereiken. Deze aanpak garandeert een krachtige mix van top-down beleid, maar ook van bottom-up innovaties. De resultaten van de strategische innovatieagenda's worden dit jaar en dit najaar definitief overgemaakt, maar de verwachting is in elk geval dat algetechnologie als innovatief spoor een belangrijk luik zal zijn. Vanuit de beleidsfocus transformatie van de industrie door innovatie geef ik ook steun aan onder meer FISH, het Vlaams initiatief voor de verduurzaming van onze chemische nijverheid. FISH richt een economisch samenwerkingsverband op voor de ontwikkeling van duurzame chemische industrie. Ik heb trouwens ook aan FISH gevraagd om de coördinatie van het Vlaams Algenplatform waar te nemen, zodat dit een structureel karakter krijgt. Algetechnologie is immers ook een onderzoeksprioriteit voor FISH. Deze innovatieregiegroep Groene Energie legt een belangrijke nadruk op energie uit biomassa. En in haar streven naar meer duurzaamheid is de Vlaamse chemische industrie op zoek naar alternatieven voor fossiele grondstoffen. Microalgen worden beschouwd als een van de meest veelbelovende nieuwe leveranciers van hernieuwbare grondstoffen. En op die manier vormt algetechnologie een belangrijke bouwsteen voor de omvorming van de Vlaamse economie tot een duurzaam economisch weefsel. Algetechnologie kan zorgen voor energie geproduceerd met biomassa van de derde generatie. En naast energie levert algetechnologie ook bijproducten voor het maken van vetten, van olie, suikers en ingrediënten voor veevoeding. Een groot pluspunt is dat algenkweek niet veel ruimte nodig heeft en zelfs in zeewater kan gebeuren. En zo vormt het op geen enkele manier een concurrent van grond voor landbouw.
Alge technologie kan als innovatieve technologie een zeer interessant Vlaams exportproduct worden. Beste aanwezigen, alle begin is moeilijk en er zijn nog steeds een aantal knelpunten van algetechnologie die verder onderzocht moeten worden. Zo vergen die oogstsystemen voor microalgen momenteel nog te veel energie en ook kosten. Algetechnologie kan enkel slagen als er een goede kruisbestuiving plaatsvindt tussen die excellente wetenschappers en ondernemers met een visie. En we streven hierbij naar een samenwerking tussen kennisinstellingen over de grenzen heen. Enkel zo wordt de kennis omgezet in hoogwaardige producten en toepassingen. Het Interreg-project Energetic Algae vervult deze voorwaarden en werkt samen met 19 partners in Europa. En daarom ondersteun ik deze innovatie in algetechnologie en wil ik die waar mogelijk versnellen. Dames en heren, ik ben ervan overtuigd dat dit project samen met jullie inbreng een voorbeeld kan zijn voor de Vlaamse innovatieve algetechnologie. Deze technologie en de bijbehorende demo kunnen een belangrijke bijdrage leveren aan de innovatie en de verduurzaming van onze economie in Vlaanderen en op die manier ook een pak bijkomende duurzame jobs opleveren. Ik wil u danken voor uw aandacht en u heel veel succes toewensen. Dank u.